Goedemorgen, dag mensen en heren. Welkom bij een nieuwe vlog. En hier. De hondjes zijn weer aan het spelen. Het is weer ochtend. En ja, ik ben aan het genieten van mijn koffietje. Dat is eigenlijk vroeg vandaag. Het is half zeven gepasseerd en ja, zeer vroeg, hè, mensjes. Kindjes, het is vroeg, hè. Ja, lekker liep dan tussen mijn been. Nou, wat gaan we vandaag doen? Ja, ik kan veel koffie drinken vandaag. Ik ben nog niet toe wakker. En Brocky, kom eens hier dan. Ja, ik kan niet veel doen vandaag. En ja, ik zie jullie guys weer terug in een volgende stukje. Yo, ladies and gents, het is weer avond. Het is weer avond in mijn huis. Ja, man. Het is avond en we zijn eventjes naar Waringen gegaan. Ik heb dat stukje niet gefilmd, omdat ik had gewoon goed schema te filmen. Maar wat we nu gaan doen, is, ik heb nu bijvoorbeeld Sony Vegas Pro 15. Ik heb die gedownload en ja, een license van gekocht. Ja, ik ga niet zeggen hoe het aankomt. Dan gaan jullie allemaal wel willen. Maar ik heb dus een Sony Vegas Pro 15. Mijn license. Sommigen van Team S2 weten wel hoe dat kan die license komen. En als jullie goed nadenken, er staan heel veel video's op over die license op YouTube. Ik ga hier een license video van inzetten. In de reacties. In de beschrijving. Sorry, ik kom even in het woord. Ik ga die dus in de beschrijving zetten. En morgen. Morgen van 9:15, alleen van 9:30 tot ja, in de loop van de voormiddag. Heb ik dus training. Wat ga ik doen op die training? Ja. Voetballen, hè. Want ik heb voetbaltraining. En wat ga je doen op voetbaltraining? Ja, vooral voetballen. Op mijn kracht trainen. Op mijn schot-sheet kracht trainen. En dan ga ik naar mijn moeder. Ga ik daar in het zwembad een beetje zitten. Ga ik daar eten. En ja. Dan is het avond bijna. En dan momenteel zit ik mijn video te editen en zoals jullie zien, ik heb Sony Vegas openstaan en het lukt eigenlijk wel goed voor Sony Vegas te zijn. Ik kan normaal gezien niet editen op PC, maar nu lukt het wel en ik kan dat heel goed zelfs, dat editen. En nu heb ik vooral geëdit op mijn Sony Vegas vandaag. En ja, met Sony Vegas, ik kan er eigenlijk wel mee werken. Ik heb nu al 2 minuten 47 en 50 seconden geëdit en er komt volgende week nog veel meer bij. Ik denk dat de video maandag online gaat staan of zo, woensdag, ik weet het nu niet. Maar hij komt toch in die week online. En zoals jullie zien, ik heb hier een heel nieuw setup, kamer en een Xbox. Ja, een tas staat hier, een controller en zo. Ik heb een nieuw setup, kamer en misschien komt hier nog een bak binnenkort. Een bak PC. Dan kun je nog op deze laptop edit. En die wordt redelijk warm. Dus ik edit. Ik ben nu dus terug aan het editen. En ik zit eraan. Ik weet niet zoveel minuten voor het editen. En ik probeer zoveel mogelijk. Ik probeer zoveel mogelijk te editen nu. En zoveel mogelijk subsides te gainen. En ja, jullie zien het misschien wel. Andere muur, andere kamer. Ik zit dus op een andere kamer voor te editen en zo. En ja. En vandaag was het echt een toffe dag. Ik wens jullie allemaal een goede nachtrust toe.
ik ga verder editen en ik ga dan slapen. En ja, ik zie jullie guys morgen terug in een nieuwe video. Een nieuw stukje. En ja. Ik heb jullie alle graag, mijn abonnees. En ik zit nu al meer dan 3 minuten in van video. En van het editen. En ja. 4 minuten bijna, want alleen aan video. Dus ik zie jullie guys morgen terug in een nieuw stukje. Goedenavond beste abonnees. En ja, ik zie jullie guys morgen. Een nieuw brand, een nieuw stukje van deze vlog. En ja, zijn we er buiten. Het is aan het regenen. Maar niks houdt me tegen om vlog te maken. Dus ik ga vandaag niet veel meer doen. Buiten. Nog een beetje bewerken. En ja, een beetje YouTube te zien. En wat ik ook wel ben te weten gekomen, OHL is 0-2 gaan winnen in Lokeren. En ja, morgen is Anderlecht Standaard. Hopelijk wint Standaard, dan winnen we twee favoriete ploegen in België. Maar ik hou er nu mee op voor vandaag voor te vloggen. Ik zie jullie guys morgen in een stukje. Morgen vroeg, als ik opsta, ga ik zo, hey, goeiemorgen. Ik weet niet wat ik ga doen, maar ik zie jullie guys morgen in een nieuw stukje. Jullie binnen een paar seconden. Nog één ding voor ik ga slapen. Morgen wordt een leuke dag. Training. En ja, training. En ja, mijn maten terugzien. En ja, gewoon voetballen erbij en van alles tof doen. Maar ik zie jullie graag morgen terug in een nieuw stukje van deze vlog. Nee, er ligt wellicht geen slechts, want het is donker buiten. Het heeft geregend. Maar ik zie jullie graag morgen terug in het nieuwe stukje van deze nieuwe video. Die al eventjes bezig is. En een goede morgen, dames en heren. Het is vandaag 1 september. En ja, het is vandaag voetbal met de beste maten die ik heb. En ik wil jullie, ja, de kijkers die onder mijn kanaal die nog naar school gaan, ik wil jullie succes wensen op jullie school. Dus morgen 2 september start het nieuwe schooljaar. Ik ga nu al 2 jaar niet meer naar school. Waarom niet? Ja, ik ben aan het werk en zo. En ja, ik sta morgens op. Ik ga maandag en dinsdag naar het spit. Ik ga daar werken en ik vind het daar leuk om te werken. En dan donderdag en vrijdag ga ik naar het trabak. Op woensdag werk ik nooit. Maar genoeg gezegd over mijn werk. Ik ga er misschien een video dedicated over maken. En ja, ik zie jullie guys zometeen terug in een stukje. En ja. Op dit moment ben ik terug van de training. Het was een heel zware training. Heel pittige. Ja, ik vertel jullie zo dadelijk meer over de training. Ik ga hem zometeen douchen. En dan ga ik trainen. En dan ga ik eten. En dan ga ik verder vertellen over de training. Maar ik zit nu op mijn kamer, zoals jullie zien. En ja, ik ga me snel douchen en dan iets eten en dan ga ik naar het, dan ga ik jullie vertellen. Jullie vertellen wat ik heb gedaan op training. Nu ga ik me douchen. Jullie zien het, ik ben met een Apple telefoon aan het filmen. En nu ga ik me douchen en ja, jullie gaan zo dadelijk als ik uit de douche ben als ik iets gegeten heb. Op dit moment ben ik dus gedoucht en heb ik iets gegeten. En hoe was de training verlopen? Heel goed. Ik heb 5 goals gemaakt op training. En allemaal 5 nadat ik uit vrijgelopen ben. En ja, die 5 goals. Eigenlijk 6, want ik heb ook nog op
op een oefening een goal gemaakt. Dus 6 goals gemaakt vandaag op training. Dus 2 hat-tricks eigenlijk. Maar het was eerst een half uur rondplein. Dus eigenlijk rond de middenlijn. Yep. Terug naar ons plek. Dan oefening met bal, drijven. Van het ene potje naar het andere potje. Dan teruglopen. Dat is zo'n 10-tal keer. Dan pak je een bal en drijft hem volledig. Van het ene potje terug naar het andere potje. Zo. Terug helemaal naar het ene potje. Dan terug naar het andere potje, waar je begint eigenlijk. Dan waren het passen. Bijvoorbeeld, ik sta hier en daar staat een andere daar, aan de andere kant. En wij dat passen. En we moesten dat eerst een 5-6 minuten met links doen. En een 5-6 minuten met rechts. En dan mocht ik kiezen met welke voet dat we dat deden. Ik had druk afgewisseld links, rechts, links, rechts. Dus dat ik ongeveer aan evenveel passen kwam met mijn linkse dan met mijn rechtse. Dan moest je op doel schieten. Dat was zo. Ik moest naar een bal lopen, trappen, terug naar een potje lopen, daar rond, trappen, terug naar een potje, trappen, terug naar een potje, trappen. Dat waren zo 4 ballen. En dan hadden we een. Dan hadden we een oefening naar waar we moesten. We stonden met 4 man. En dan heb je met 2 in de ploeg gedaan. De 2-2. Moesten we korte pasjes doen, mochten we de bal maar 2 keer aanraken. Dan moesten we passen. Dus ik raak de bal 2 keer aan. Pas ik bijvoorbeeld naar een andere. En dan was in het poddekes, goaltjes waren ongeveer een metertje breed. En ik heb er ook een goaltje gemaakt. Wat ook wel handiger. Dan moesten we voorzetten geven. Dat we bijvoorbeeld moesten lopen. Dat er iemand een bal aan mij moest passen. Dan ik een bal een voorzet geven. Dan knallen. En dan moest ik naar de trappers. Naar de bal, naar mensen die de bal op goal trapten. Moest je daar trappen. Zo'n 3-4 keer. Dat is ook wel goed verlopen. En dan was het matchje. Allemaal op 1 goal. Daar hebben we 9-2 mee gewonnen. Met 5 goals van mij. 5 goals waar ik gewoon vrij stond. En dan was het gedaan. Het was ongeveer 1.5 uur training. Maar het was echt pittig vandaag. Als je ziet wat ik allemaal gedaan heb. Maar nu ga ik editen en ik zie jullie guys zo dadelijk terug in een nieuw stukje. Momenteel ben ik terug in Boutersum. En er is afgelopen week niet veel gebeurd waarvoor ik een video kan maken. Dus ik ga bij deze bijna de vlog afsluiten. Vind je het leuk dat ik nu vlog en nu echt edit met Sony Vegas Pro 15. Dus wij dan zeker de like button en reageer onder wat ik moet doen in de volgende video. Ik ben deze 2 hoesjes gaan halen. Hierop staat je ne suis pas parfait, mais je suis. Supporter de standaard lees en c'est presque la même chose. Dat wil zeggen, ik ben niet perfect, maar ik ben supporter van standaard Liège. En dat is bijna hetzelfde. En hierop staat keep calm en visca Barça. Dat weet ik niet wat dat wil zeggen. Maar die ben ik dus gaan halen. En ja, die hebben me €19,98 gekost. Niet veel eigenlijk, maar ja. Deze video is nu ten einde. Vond je het leuk dat ik weer geëdit heb? En ja, gewoon. We zijn er wel geweest en ja, blijven editen. En blijven filmen. Ook al was ik een week er niet aan het filmen.
Omdat ik andere verplichtingen had en zo. En, ja. En omdat morgen kick-off is in Borij, stop ik nu de video. Omdat er morgen dan ik opnieuw ga filmen. En ja, jullie zullen volgende week wel zien wat voor content dat ik nu ga uploaden. En zie jullie guys dan weer terug bij een nieuwe video. Ja, doei!